Hoi leuke mensen en welkom bij deze nieuwe vlog. Ik ga iets heel leuks vertellen. Dat is namelijk dat ik, let op, een eigen kantoor krijg. Oh my god. Of krijg, moet ik hem zelf betalen. Maar ja, ik was er al heel lang over aan het nadenken. En voor degene die mijn video heeft gezien van doelen stellen voor 2022. Die weet ook dat dat echt bovenaan mijn doelen stond. Nou, nu is het nog maar januari en gaat het gebeuren. En ik ben echt... Ik ben zo excited. Ik vind het zo leuk dat ik gewoon een eigen kantoor krijg. Want ik zit nu al hier ongeveer anderhalf jaar. Nee, iets langer dan een jaar. Het is natuurlijk prima. Maar het voelt alsof ik een nieuwe stap moet gaan nemen. En dat ik voor mijn calls, dat het veel fijner gaat zijn. Maar ook natuurlijk voor Studio Eleonora, omdat ik daar grootse plannen mee heb. Dus dan kan ik daar lekker heen, lekker creatief zijn. En als ik thuis kom, dan... ik kan hier dan natuurlijk nog steeds werken. Maar dan kan ik het ook wat makkelijker van me afzetten. Plus, het lijkt me gewoon fantastisch dat ik gewoon een eigen plek heb die ik in kan richten. En waar mijn producten van Studio Eleonora straks ook allemaal staan. En dat ik gewoon... ja, vanuit daar kan werken. Ik vind het zo cool. Misschien merk je het aan me, maar ik ben erg excited. Het is nu woensdag. En dit is de dag dat ik het wou vertellen. Want ik ga vanavond ook het contract tekenen. Dus ik neem jullie dan meteen eventjes mee. Dan laat ik eventjes de ruimte zien. Het is in een heel groot gebouw met meerdere kantoren. En wat dus perfect is. Het is in Hoogeveen, dus ik kan gewoon heel makkelijk erheen. Er zit een beetje natuur omheen, je hebt een winkelcentrum dichtbij en je zit dus met veel meer ondernemers of weet ik veel, het zitten allemaal bedrijven met allemaal kantoren. En het wordt helemaal opgeknapt, dus dat is nog leuker, dan wordt het ook nog mooier. En mijn eigen kantoor ga ik natuurlijk zelf opknappen en ik heb al allemaal leuke ideeën. Dus het leek me leuk om jullie straks even mijn Pinterest-bord te laten zien. En ik heb iets op IKEA.nl al een beetje zo, dan kan je zo je kantoor inrichten. Dus dat is allemaal heel leuk. En vanmiddag ga ik met Tom naar Zwolle. En daar heb ik via Marktplaats een vet mooie tafel gezocht of gevonden. En die ga ik kopen. En dat is mega leuk, want die staat dus ook op mijn Pinterest-board. Dus het is meant to be. Ik ga jullie lekker meenemen in wat ik allemaal ervoor heb gezocht en wat mijn plan een beetje is. En ik heb na deze video, laat ik het even zien, al twee leuke dingen binnengekregen. Dus die zien jullie hierna. En dat was gisteren. En daarna ga ik lekker eventjes wat dingen laten zien van mijn Pinterest en de IKEA dus. En die tafel die ik op ga halen. En dan gaan we vanavond tekenen. En dit is ook de dag dat ik weer uit quarantaine mag. En dat de horeca open mag. Dus ik kan vanavond proosten met Tom op dat ik een kantoor heb. Moet ik nog meer vertellen? Ja, want het is dus vanaf 1 maart wordt het mijn kantoor. Maar ik mag al wat eerder in om te verven en leuk aan te kleden. Maar ik ben bijna heel februari op vakantie. Echt heel erg. Ik ben de tweede week ben ik op vakantie in Spanje met de meiden van werk. Dus dan gaan we workation houden. En dan een week thuis. En dan weer een week naar wintersport. En dan is het alweer maart. Dus dat gaat echt super snel. Ik ga even kijken of ik kan regelen dat ik volgende week al wat kan verven. En dan in maart de rest kan doen. En ik wil een hele leuke office vlog video iets maken. Als jullie dat leuk vinden. Dan ga ik echt eventjes in het daglicht erheen. Want vanavond kan ik het natuurlijk wel laten zien. Maar het is dan wel donker. Dan ga ik het in het licht laten zien. En dan ga ik laten zien wat ik allemaal daar even ga veranderen. En dan krijg je een soort before en after. Dat lijkt me leuk. Maar dan moet je het maar even laten weten. Nu ga ik die ene beelden laten zien. En dan ga ik mijn Pinterest-bord laten zien. Hoi mensen, ik kom er even tussendoor. Het is nu dinsdag. En ik ga morgen pas beginnen met vloggen. Maar jullie weten nu al waarschijnlijk dat het over mijn kantoor gaat. En ik heb net iets binnengekregen. En dat is het tweede ding wat binnen is gekomen voor kantoor. Maar dit is toch wel iets waarvan ik hoop dat het heel mooi is. Want dan zou het echt een zieke aankoop zijn voor heel weinig geld. Ik ga hem laten zien. Het is namelijk een plank marmer. Ik denk nep, want anders is het echt goedkoop. Voor mijn koffiehoekje. En het kan helemaal geweldig worden. Het kan ook kut zijn. Dus we gaan hem even samen uitpakken. Ik heb de doos alvast uitgepakt. En dit zat erin. Het is echt een mega doos voor een stomme plank. Dus we gaan eens even kijken. Ik ga jullie even neerzetten. Oké, tot nu toe is dit echt super vet. Ik twijfel dus of ik dit eraf ga halen. Omdat ik hem natuurlijk nog moet
meenemen. Dus ik weet niet of dat zonde is. Nee, ik ga het wel doen. Oké, het is zo vet. En het is fucking zwaar. En kijk, het heeft zelfs dit. En het was maar zo'n 25 euro. Terwijl als je op HK Living en zo kijkt, is het echt mega duur. 100 euro of zo. Maar ik heb het nu besteld bij de Blokker. Oh, ik ben heel gedurfd aan het doen nu. Ik heb het dus nu besteld bij de Blokker via Cooking Life of zo. En het is echt super mooi. Ik ga hem nog één keer laten zien. Hij is echt vet. Hij is echt super zwaar. Maar het plan is dus om hier een soort koffiehoekje op te maken. Kijk. Oh ja, het past. Oké, ik ga het even laten zien. Dit wordt zo vet. Kijk, hier dan de koffie. En dan kunnen hier leuk wat leuke kopjes naast staan. En dan misschien ook iets van een glaasje met wat lepeltjes. Dit is toch leuk. En dan op zo'n dressoirkast. Nou, ik vind het fantastisch. Oké, ben ik weer nog op dinsdag. Ik heb net besloten dat die doos voor meer breekbare dingen gaat zijn. Nou, gezien deze al de hele tijd hier staan, ga ik deze ook alvast laten zien. Want dit is mijn eerste aankoop voor het kantoor. En ik vind dit fantastisch. Dit is echt Pinterest vibes. Dit zijn dus jars. En deze vind ik super mooi rond. Deze heeft zo'n ding eraan. En deze is heel gaaf, want hier zit dus geen gat in. Dus als ik dan thuis misschien een keer een ijskoffie of zo maak, of een grote smoothie of zo, dan kan ik die mooi hier meenemen naar mijn kantoor. Want ik heb daar natuurlijk geen smoothiemaker. Aangezien ik de laatste tijd helemaal verslaafd ben aan smoothies, leek me dat een hele leuke aankoop. En gewoon voor als ik lekker wat wil drinken. En het staat natuurlijk ook gewoon mega leuk. Dus die ga ik meenemen. En deze vind ik het allervetst. Dit is echt zo'n coole jar. Dus daar kan je zo lekker drinken. En dat is ook lekker voor ijskoffie. En dan kan je hem gewoon echt dichtdraaien. Dus dan is het tenminste gewoon veilig. Hier ga ik geen smoothie in doen. Ik denk puur ijskoffie. Is vooral in de zomer. Maar ik heb gisteren weer ijskoffie gedronken. Dus nu is het ook wel lekker. Dus ik ben helemaal blij ermee. En dit ga ik dus ook nog even inpakken. Dit is toch heerlijk, al deze dingen. Blij. Nou, dat was het. Nu ga ik echt doen. Morgen. Doei. Oké, ik ga even mijn Pinterest erbij pakken. Misschien dat jullie sommige van jullie mij al volgen. Want ik had laatst al gedeeld dat ik een nieuwe Pinterest aan ging maken. Met borden die open staan. En ik heb dus een bord gemaakt. En je kan daar dus ook zelf in kijken als je het leuk vindt. Hoeft niet hoor. Die heet Drone Office Vibes. Vond ik wel bij passend. En ik heb echt een beetje... het zijn nog niet heel veel plaatjes, maar een beetje een... Eerst had ik een heel ander beeld, dan wou ik meer een beetje dit wat ik in huis heb ook. Dus dan is het wel een beetje zacht met zwart en een beetje rustig. Toen dacht ik, nee, ik wil met Sule en Eleonore juist meer dat kleurde en blij en vrolijk. Dus dan heb ik het allemaal veranderd en daar, ja, dat zie je ook wel een beetje terug in het bord. Kijk, tuurlijk, ik ga het niet allemaal meteen perfect kunnen doen, want het kost genoeg geld. Maar ik heb wel een paar dingen die ik gewoon meteen goed wil. En ik heb ook meteen een beeld in mijn hoofd hoe ik het wil gaan doen. Dus ik ga eerst het bord laten zien. En dan kan je op die IKEA-ding, dus dat is echt een tip, als je een keer een kamer... Ja, het is wel volgens mij echt kantoorachtige spullen die je er alleen maar in kan zetten. Maar als je die een keer in wil richten, dat is echt super leuk om te doen. Want je kan zelfs plantjes en dingetjes er allemaal in zetten. Maar oké. Ik twaalf. We gaan hier naar kijken. Oké, dit is mijn bord. En ik ga wel eventjes een kleine zoom doen. Kijk, hij heet dus Drone Office Vibes. En wat je dus vooral ziet, ik vind trouwens Yin Yang geweldig. Dus misschien ga ik dit ooit wel zelf maken. Gekleurd, een beetje vintage look met hout. Vooral wil ik veel van die grappige, leuke, gekleurde dingetjes... Deze wil ik ook. Volgens mij kan je die bij de IKEA wel halen. Of bij de HEMA. Misschien dat ik straks toch wel, als ik tijd over heb, even naar de HEMA ga. Nou, hier zie je het ook. Veel kleur en koffiemokken en dingen vind ik heel belangrijk. En hier zie je dus dat marmer. En daar heb ik dus zo'n blad voor gekocht. Daar ga ik die koffiecorner op maken. Nou, hier zie je dat ook weer terug. Dit is meer omdat ik die kleuren gewoon leuk vond.
En dat matcht ook goed met Studio Eleonora natuurlijk. Hier, dit vind ik ook echt een heerlijk plaatje. Maar ik moet wel zeggen, mijn kantoor is natuurlijk niet zo groot, hè. Het is niet Amsterdam met van die mooie hoge ramen. Het is niet zo groot omdat, ja, dat heb je hier niet echt. En heel groot kan ik niet betalen. Dus het is natuurlijk wel een stukje kleiner, maar het maakt me niet uit. Want ik heb in ieder geval een eigen kantoor, dus dat vind ik echt vet. Kijk, en dit, hier werd ik op een gegeven moment een beetje door geïnspireerd. Niet per se dit tuttigere, maar die tafel, die staat hier ook. En die ga ik dus ophalen, dus dat vind ik super vet. Morgen ga ik met mijn moeder aan het einde van de dag eventjes langs het Goed en zo. En Dorcas, dat zijn van die vintage winkels, meer tweedehands winkels. Kijken of ik ook wat leuke, ja, ik wil een beetje van die vintage stoeltjes. En anders moet ik maar eventjes internet afstruinen. Dus als je nog een tip hebt, hoor ik het graag. Dit vind ik ook een heerlijk plaatje. Met die kaarsen, die zijn echt super vet. Maar die zijn echt heel duur. En dit vind ik ook een mooi plaatje. Gewoon dat gekleurde en wit met die kleuren samenstelling. Ja, dit is natuurlijk super vet ook. Een beetje zo vintage, retro-achtig lookje. Dus helemaal leuk. Dit is een beetje dus het idee. Nu gaan we door naar de IKEA. Voordat ik begin, vergeet ik helemaal, heb ik ook een video van de kamer, hoe het nu is. Het kan zijn dat die vanavond al leeg is, dat hoop ik. Kijk, hier gaan we. Dit is het kantoor. Hier kom je zo binnen en dan wil ik dus hier een mooie kast. Dat zie je straks wel op de IKEA ding. En dan heb je dus heel veel licht. En ik zit aan de voorkant, dus ik kan ook lekker mensen kijken. En wat ik fijn vind is, het is natuurlijk echt een kantoorpand. Dus je hebt eigenlijk vooral van zulke ingezette wandjes, zoals dit. Maar mijn zit een beetje op een hoek. Dus ik heb ook een echte muur erin zitten. Echt dat je de stenen nog ziet. Dus dat vind ik echt heel vet. Die ga ik dus ook verven. En nou, de rest blijft gewoon lekker wit. En dat is hem dan. Ja, ik ben hier echt zo blij mee. Kijk nou, dit is toch ook prachtig. Als je dan hier iets moois neerzet. En dat je dan zo mooi die lichten zo erop hebt. Heel leuk. Oké, dat was dat. En dan hebben we dus, hier heb ik een beetje zo gefrutseld. Oh, die vloer is alweer weg. Kijk, je kan dus helemaal hout. En dan moet je, ja, het is wel lichter in het echt. Maar verder lijkt er niks op. Kijk, en zo kan je dus echt een beetje kijken. Maar nu moet ik zeggen dat hij mijn vorige ontwerp niet heeft opgeslagen. Dus dit moet eigenlijk allemaal anders. Maar dat boeit nu niet veel meer, want ik weet toch hoe ik het ga doen. Maar voor jullie misschien wel leuk als je een keertje wil inrichten. Kan je dus ook via dit doen. En vooral eigenlijk wordt dus, hier komt het bureau en dan wil ik zo'n zit-sta-bureau. Hier komt een witte kast, een vitrinekast, die heb ik nog, dus dat is top. Gewoon voor mijn producten en leuke dingetjes. En dan komt hier de tafel. Die deur zit trouwens ook meer hier. Ik kan hier mooi een leuk zithoekje met stoelen. En dan komt dus aan die andere kant, zoals je hier al ziet, heb ik helemaal leuk een koffiehoekje gemaakt. En dan wil ik dus zo'n mooie kast. En waarschijnlijk wordt het gewoon zo'n man-ladekast. Die ik hier ook heb trouwens. Kijk. Met een koffiehoekje erop. En helemaal leuk. Oké, dat wil ik dus even laten zien. Dan heb je in ieder geval een beetje een beeld. Ik ga nu misschien toch mij haasten dat ik nog even naar de HEMA kan. Voordat ik naar Tom moet. Want ik ga Tom ophalen met de auto. En dan gaan we dus naar Zwolle rijden. En dan gaan we de tafel halen. Oh, ik heb er zo zin in. Dat voelt gewoon cool dat je dan al je eerste aankoop hebt. En als ik dan terug ben, gaan we even eten. En dan is het echte moment en ga ik het contract tekenen. En ik vind het echt heel spannend. Ik ben gewoon zenuwachtig daarvoor. Slaat nergens op, want het is vanavond niet anders dan nu. Ik heb er gewoon echt zin in en dat ik er even ben. En dan kan ik even leuk jullie laten zien. Dus ik ben helemaal happy. Volgende week gaan we lekker naar de IKEA toe. Oh. Zo leuk. Het voelt ook een beetje alsof het gewoon zo moet gaan. Dat ik nu net uit de quarantaine mag en dan mijn contract kan tekenen. Dat de horeca open gaat, dat ik weer kan shoppen. Het is gewoon fantastisch. Ja, ik denk dat ik gewoon nu naar de HEMA ga. Ik heb daar super zin in. Ik heb een week thuis gezeten, dus dan kan ik tenminste weer eventjes gewoon eruit. Misschien zie ik nog wat leuks. Ik ga dat doen.
Tot straks. Oké, ik heb besloten dat ik sowieso naar de Hema ga. Maar we gaan iets meenemen. Want ik mag van mezelf één van de jars al gebruiken. Ik ga hem pakken. Ik vind dit te leuk om niet te gebruiken. En ik heb vandaag speciaal allemaal ijs in de vriezer gedaan. Of water, dat moet ijs worden. Ik zal het even omspoelen. En ik ga koffie, ijs, zo'n shotje en wat melk of zo. En dan heb ik een lekker ijskoffie voor onderweg. Want dat hoort helemaal bij deze dag. Oké, deze neem ik mee. Dit is toch te leuk zo. Sorry, ik ben hier heel gevoelig voor. Ja. Oké, nu moet ik gaan, anders drink ik hem op voordat ik in de auto zit en hij is voor in de auto. Oké, ik ben veranderd van plan. Ik heb trouwens nu een zieke manier gevonden dat mijn camera daar blijft staan. Dat vind ik heel chill. Maar mijn plan is, mijn vriend werkt namelijk in Meppel. Dus daar moet ik sowieso straks heen voor die... Nou, dat ik hem ophaal om die tafel uiteindelijk te kopen samen. Maar nu ga ik gewoon meteen naar Meppel. Want daar hebben ze natuurlijk ook gewoon een Hema. Dus dat is veel leuker. Want dan heb ik wat meer de tijd. En anders dan ben ik in Hoogveen in de winkel. En dan moet ik alweer weg, voor mijn gevoel. Dus dan ga ik daar gewoon heen. Hij werkt ook dicht bij het centrum. Dus dan rijd ik er zo heen. Dus dat is heel leuk. Dus nu ga ik lekker naar Meppel toe rijden. Met mijn koffietje die helemaal lekker is in mijn leuke beker. Ga ik in Meppel een beetje shoppen. Nou ja, ik heb er waarschijnlijk 3 kwartier of zo. Maar dan ga ik in Meppel in ieder geval de Hema in. En misschien dus nog... Ik weet niet zo goed welke winkels daar hebben. Volgens mij niet. Oh, ze hebben één heel leuk winkeltje trouwens. Met een beetje interieur ook. Oké, daar ga ik sowieso ook heen. Volgens mij zit hij ook nog eens heel dicht bij de Hema. Ja, nice. Oké, dat ga ik doen. En daarna ga ik naar hem en dan de tafel halen. Ik hoop zo dat die tafel mooi is. Want ze zeggen dat hij nog bijna nieuw is. Dus dat zal fantastisch zijn. Maar je weet het natuurlijk nooit. Maar we gaan het zien. Eerst maar eens even naar Meppel rijden. En dan lekker naar de winkel. En als ik dingen koop, ga ik het natuurlijk laten zien. Met Tom. En ik heb dus die kopjes gekocht. Verder zag ik niet echt iets leuks helaas. Nu heb ik contact met de marktplaatspersoon. Of tenminste, ik heb contact met hun en hun niet met mij. Want ik moet het adres namelijk nog krijgen. Dus ik hoop dat ik die krijg. En ik heb mijn pinpas niet mee, dus ik kan niet contant betalen. Dus ik ben super goed voorbereid. Not. Maar wat heel leuk is, is dat Tom net zei, we hebben best wel wat tijd tussen het kopen in en dat ik de huurding ga tekenen van het kantoor. Dus neemt hij mij mee het eten als nog ergens een horecagelegenheid een plekje voor ons heeft. Het is natuurlijk de eerste avond dat alles weer open is. Dus ik weet niet hoe druk het gaat zijn. Maar eerst op naar de tafel. En hopelijk gaat het nog door. Ik hoop het echt, want het was wel echt de perfecte tafel en de perfecte deal. Maar het komt vast wel goed. Oké, de tafel is binnen. Helemaal leuk. Het is allemaal gelukt. Moet ik nu rechtdoor? Naar links. Dat kan nog niet. Oh, dan daarna. Kijk. Oh, ja, ik weet het. Het is allemaal gelukt en die vrouw was super lief. Echt een
schattige vrouw. Alleen we moesten hem helemaal uit elkaar halen. Maar hij is uit elkaar en hij is echt heel gaaf. Dus ik ben helemaal blij. En nu gaan we... We hadden een paar restaurants in Zwolle geprobeerd, maar dat was natuurlijk allemaal vol. En ik wist ook niet echt hele leuke dingen in Zwolle. We wouden eigenlijk sushi, maar dat zat sowieso al helemaal vol. Dus nu gaan we naar Van de Valk, want dat zit ook meteen op de weg terug. Dus dat is eigenlijk alleen maar chill. En dan lekker eten. En dan vanuit het eten naar het contract. En dan ga ik jullie ook eindelijk de ruimte laten zien. Mega zin in. Echt heel leuk. Mm. Ik heb gravlax, tomatensoep, tomaat, vlees en frieten. Lekker eten. Oké, jongens, ik heb getekend en ik sta in mijn eigen kantoor. Ik ga even een tour doen. Hier kom je binnen. Het is een beetje ongezellig licht, maar daar ga ik dus wel voor zorgen. Ik heb hier een leuke saxe zithoek. Dit gaat allemaal weg. Dit wordt een andere kleur. En dan hebben we hier straks mijn grote bureau. En daar komt een mooie kast. Dit wordt ook een andere kleur. En ik ben helemaal blij, want het is helemaal mooi en... Ik heb goed getekend en ik vind het wel spannend, maar wel leuk. Ik heb nu al zin om dit helemaal mooi te maken. Hallo, maar we doen toch even haar goed. Het is alweer dag... Wat is het vandaag? Vrijdag? Donderdag. Dus gisteren heb ik het getekend, toen heb ik daarna niks meer laten zien. We hebben ook niet meer erop geproost, want we hadden al heerlijker uit eten. Want we gingen al uit eten. Maar nu heb ik al een ochtendje gewerkt en nu gaan mama en ik... Helemaal leuk shoppen. Dus we gaan eerst naar wat tweedehandswinkels. En dan nog even naar de Karwei en Quantum en weet ik veel. We zien het wel. Dus als ik leuke dingen score, ga ik die natuurlijk laten zien. Oké, ik ben weer thuis. Het is niet een hele grote aanbis geworden, jammer genoeg. Maar ik ga jullie even laten zien wat ik heb gekocht. Oké. Kijk, twee. We hebben bij de Karwei dit. Ik heb het ingepakt. Eigenlijk moest ik het ingepakt laten, zodat ik het gewoon makkelijk mee kan nemen. Maar voor jullie pak ik dit uit. Deze geweldige kaars. Dit is toch echt heel cool. Heel leuk. Dit schattige vaccinelichtjehouder in marmer. Dus dat past weer lekker bij de plank. Kijk, staat helemaal zo leuk. En nog een kaars. Die is ook heel cool. In het groen. Nou, helemaal leuk. Dit staat trouwens al best wel leuk van. Kijk. Cute. Maar ik denk niet dat dit naast elkaar komt. Maar dat geeft niet. Oké, dit moet ik zo weer opnieuw inpakken. Dan hebben we mandarijnen. Dit bij een vintage winkeltje. Dit is te schattig voor het koffiehoekje of zo. Misschien met espresso cupjes of zo dacht ik erin. En dat je die dan leuk op de marmeren plaat legt. Of misschien wel zo op de tafel met koekjes. Nee, dan ga ik deze koekjes eten. Dan hebben we bij de Albert Heijn. Dat is echt een zieke tip, want dit kost maar €1,80 of zo. Twee van die leuke kaarsen. Roos. Helemaal leuk. En als laatste, ik zei het al, het is niet zoveel. Nog deze mooie, ook bij een tweedehands winkel. Maar dan doe ik denk ik dit er weer af. In huis ook. En dan doe ik een bloemetje of zo erin. Heel erg leuk. Nou, dat was het. En ik heb nog, laat ik ook gewoon even zien, een colbertje gekocht. Die is ook leuk. Ook bij het goed. Moet ik hem aandoen? Ja, ik doe hem even aan. Hij is heel cool. Alleen hij heeft wel echt hele brede schouders. Ik zit even te denken, waar kan ik jullie eens neer? Oh, ik weet het al. Dus misschien dat ik die eruit ga halen, want dat kan. Hij is wel echt heel erg vet. En hij zit ook echt mooi aan de achterkant. Ik ga even mijn spiegel laten zien. Kijk. Hij is echt vet. Hij is perfect, ook qua grootte. Dat heb je niet vaak bij een vintage winkel. En wat leuk is, is dat hij aan de achterkant, net zoals mijn van Naked, gaat hij gewoon zo. In plaats van zo'n flapje die je dan zoals op je kont hebt. Dus er zit niet zo'n streep, zo'n gat in. Snee. Hij is gewoon helemaal leuk. Dus
Daar ben ik blij mee. Maar nogmaals, ik twijfel dus nog een beetje. Maar ik denk dat ik het gewoon zo laat. Ik vind het ook wel vet. Maar misschien haal ik het er ook uit. Volgens mij kan je het eruit halen en dan verandert er niet zoveel. Ja, dan gaat het wel minder worden, maar dan... Ja. Nou, heel erg super leuk. Oké, nu ga ik ook de vlog afsluiten. Of de video is niet echt geen vlog. Bedankt voor het kijken. Ik vond het mega leuk om dit aan jullie te vertellen. En nu kan ik jullie eindelijk ook via Instagram wat meer meenemen als ik weer nieuwe dingen koop. Dus dat vind ik heel leuk. Ik hoop dat jullie het ook zo leuk vinden als ik. En ik hoop dat jullie even laten weten of jullie dus zo'n soort van office vlog willen. Want we gaan volgende week dus al beginnen met schilderen. Dus dat is heel leuk. Ja, ik ga even avondeten maken en ik zie jullie volgende week weer. Doei!